Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Jan Rubbens, presentator en wij nodigen mensen uit met passie. En deze keer heel uniek, passie voor tempeliers. Met wie heb ik het genoegen? Dag Jan, goedenavond. U spreekt met broeder Ruud en naast mij broeder John Michael, de visitor van de commanderij in België en de opgerichte commanderij in Nederland. Ah, dus jullie zijn van plan zowel in Nederland als in België een commanderij op te richten. Straks even uitleggen wat een commanderij is natuurlijk. Ja. Maar deze broeder, die komt uit Engeland en daar zal van een bestaande commanderij, begrijp ik. Ja, die commanderij in Engeland bestaat. Hè. In Engeland you have a big commandery. Yes, we have three commanderies. In Reading, in the south, near London. In the Midlands, near Peterborough, where I am in charge. I'm the commander of that commandery. And we have one in Scotland, in Perth. Oké. En kun je eventjes in het Engels vragen van hoeveel leden dat ze daar hebben? And how many Templars are in Great Britain? I would say around about 40. 40 Templars, ja. En dan is natuurlijk de volgende vraag. Hoe lang is broeder al in dat hij dat doet? How long are you by Templars today? How long have I been with the Templars today? I'd say 3 years now. Ah. I was part of another commandery before, and we was absorbed to become part of the main Templar order. And that's where we stand today. And of course, our brothers in the Netherlands and in Belgium, we brought them in as well. And they are now Templars today. And that we are growing. We are growing. Oké. En dat is de bedoeling natuurlijk, om te groeien. Ja, inderdaad. Maar er was dus een bijzondere gelegenheid in de basiliek in Hulst. Misschien dat je dat even kunt vragen wat daar precies gebeurd is? Ja hoor, dus wanneer een broeder of een zuster vraagt om toe te treden tot de orde, ja, dan is hij eerst een tijdje postulant. Oké. Dat is de bedoeling van dat postulantschap. Rondkijken, vragen stellen en leren. Na een bepaalde tijd word je novice. Word je zogezegd verwelkomd in de orde. En dat is wat zondag met mij en met zuster Rita gebeurd is. Dus we zijn welkom geheten in de orde en hebben van dan af het recht om zo een klook te dragen. Oké. En wat houdt zo'n procedure in? Misschien dat je dat even kunt vragen? He asked for the welcoming in Basilic. How is the procedure? And what is the involved of that? To enter the order, you have to start at the very bottom, at the very lowest level, which is novice level. Now, during this time, they're not committed. They don't have to stay. It is a getting to know stage. I get to know them, they get to know us. There's no set time. We can often tell people who are serious and genuinely want to help others, and people who just want to dress up and look clever. So the way we work is they have a time as a novice, and then we move them up to Miles Gratier, which is the full cross. And at that stage there is quite a ceremony, a long ceremony, what we call a night watch. Back 700 years ago, in the time when the Templars first started, it was a lot harder to become a Templar. Life was difficult, so you had to really prove yourself. And there was a situation called a night watch, Okay. where Templars who were going to move up to the full cross spent 12 hours in a chapel, alone, standing, meditating. It was a test of strength of mind and body. Not so strict now. We ask 3 hours in a darkened chapel while we supervise. And that period is to change your mind from
who you were, who you're going to become. Oké. And who you become is a servant for everyone. People who need help, people who are poor, people who are struggling to make ends meet. We will help. Oké. Where we Dus can. eigenlijk is het zo dat je wordt uitgenodigd om allerlei andere mensen te helpen. Ja, dat Maar is nou de even, bedoeling. ja, even over de basiliek. Wat houdt die procedure in? U hebt wat gezegd, u hebt wat geroepen. Hè, en als u dat even nog herhaalt, wat u gisteren gedaan hebt. Hè, repeat what you have done yesterday in the basiliek. We asked the novice to come and kneel before us. We remove all obstacles between us, so we look into the eyes and the soul. We, before Christ and before Virgin Mary and before our founding father, Hugh de Payen, we welcome them into the order on their first stage. Then it is my duty to put the cloak on the novice and dress him. Ja. When he moves up to this level, I would have to dress him Oké. and put his surcoat on, put his cloak on. It's to show that there is hierarchy, but no man is better than another man. So an officer will dress a novice. Okay. No, thank you very much. Yeah. I think we will change now. We zullen nou even wisselen. Daar komt jouw zoon, heb ik begrepen. Ja, ja. Maar dan gaan we eventjes naar het filmpje kijken. Wouter Buijs, een cameraman, heeft dat mooi gemaakt. Heeft gisteren die verwelkoming in beeld gebracht. In Ja. Basiliek in Hulst. Ja. Op 8 januari 2023. Ja. Thank you very much. Brother Ruddy, brought forward, please. Kneel, please. In the name of the Lord Jesus Christ, the name of Our Lady, the Virgin Mary, and in the name of our founder, Hugh de Payen, I welcome you to the temple. Please rise. Go on, close, please. Up. Brother. Good. Understand. Now if we can all stand face the altar. Non-nobis, sed nomine tua de gloria. Ja, Rudy, broeder Rudy moet ik nog even zeggen natuurlijk. Wat waren jouw gevoelens? Het geeft een heel speciaal gevoel. Dat is iets waar je naar uitkijkt. Je wordt opgenomen in een wereldwijde gemeenschap van broederschap, nederigheid, dankbaarheid en hulpvaardigheid. Zo, ja. En ondertussen is jouw broederzoon aangeschoven? Ja, dat is broeder Robbie, die komt uit de Belgische commanderij. Oké. Dus we hebben dan de Nederlandse commanderij en de Belgische commanderij. Ja, Nou, van harte welkom. Dank u Vertel wel. eens eventjes iets over jezelf. Waar ben je geboren? Ik ben geboren in België, in Sint-Niklaas. Oké. Woonachtig geweest te Kildrecht. Dan door mijn vader is een paar keren verhuisd geweest. En in Defensie terechtgekomen. En momenteel woon ik in Frankrijk. Dus ik ben een beetje een kleine wereldreiziger aan het worden. Ja. Ja. En hoe lang zit je al bij de Tempelier? Bijna een jaar. En wat is jouw graad nou? Dus je bent begonnen als ja. postulant, Ik ben novice. novice. Ik ben voorlopig novice. En in maart gaan we naar Rome op retreat. Dus In maart 2023? In maart 2023. Ja. En wie zijn wij? Dat zal ik zijn samen met een 400-500 andere tempeliers van verschillende landen. Komen En allemaal in Rome. novices.
Dat zijn novissen, armigers, full templars. Nou noem jij een woord wat ik Ja, wel... een armiger, ja. Ja, wat is dat? Dat is de volgende stap. En wat Dus de betekent volgende- dat in het Nederlands? Ja. Moeilijke vraag? Ja, omdat de titel bestaat enkel in het Latijn. Dus het is enkel Oké. de armiger. Maar wat houdt dat in? Op dat moment legt je je eerste gelofte af. Ah. En dan in plaats van het volledige kruis, zoals broeder John, krijg je de platliggende en de onderste. Maar nog niet het bovenste gedeelte van het volledige kruis. Ja, want het is eigenlijk ook ontstaan uit de kruisridders, hè, heb ik begrepen. Hè? Ja. Van de dus- kruistochten, kun je eventjes Ja. daar iets over vertellen? Dus we hebben de kruistochten gehad. Op een bepaald moment zijn er 9 ridders naar Jeruzalem getrokken. En zij hebben een orde opgericht. En hun bedoeling was om het beschermen van de pelgrims die naar Jeruzalem gingen. Dat was eigenlijk het hoofddoel. Oké, Omdat dat was een reis, als je van hieruit vertrok, waren een paar jaar, want ja, TGV-vliegtuigen dat bestond nog niet, alles was te voet. Dus we waren toch een jaar en een half onderweg. Redelijk kostelijk, dus die mensen hadden allemaal redelijk veel geld mee. Er werden zeer veel slachtoffer van rovers, overvallen. En maar daar hebben ze iets op gevonden, hè? daar begrijp ik, hè? hebben ze een heel mooi ding opgevallen. Dus als er een commanderij in de buurt was van waar jij vertrok, kon je daar je geld naartoe brengen. Ah ja, Jij kreeg een briefje in geheimschrift. Je kwam in Jeruzalem toe, gaf het daar aan de tempeliers en je kreeg je geld terug. oké. Dus overal langs de baan kon jij je briefje inwisselen. In theorie waren het de eerste bankwissels Ja. eigenlijk ontwikkeld door de tempeliers. Oh, en zo is het ontstaan. Zo is het ontstaan. En hoe is nou de relatie van de Tempeliers met de katholieke kerk? We worden erkend als organisatie, maar we zijn nu momenteel aan het wachten om officieel erkend te worden als Als de religieuze lekenorde eigenlijk. Hè? Ja. Religieuze lekenorde. Ja. Ja, ja. Ja, want zo zijn er meer, hè? Zo zijn er toch ook kruisridders van andere... Ja, het waren niet enkel, dus de kruisvaarders waren niet enkel de tempeliers. In totaal zijn er, ik denk, een 30-tal verschillende ordes opgericht. Ja. Zeg, en hoe kun je nou aanmelden bij zo'n Tempeliers? Hoe werkt dat? Wij hebben ondertussen er bestaan enkele officiële websites van Templars Today. Templarstoday.org, Templars Today US. Templari.ogi.it, de officiële website van Italië. Daar staan een inlogpagina op. Als je interesse toont, kun je Oké. dat invullen. En dan Ja. afhankelijk van de regio waar u vandaan bent, sturen ze u door naar de juiste personen. Oké. En hoe lang is het geleden dat er Tempeliers in België en Nederland waren? Heb je er enig idee van? Wel, alle tempeliers zijn uiteindelijk uitgemoord geweest in 1307, met het einde van de tempeliers door de Franse koning. Die zag het als tegenstanders. Ja. Dus in theorie is het daar allemaal gestopt. En wanneer is het dan weer opgestart in België en Nederland? In België en Nederland is nu een jaar geleden opgestart, want ik ben ermee begonnen. Ah, nou, wel de juiste persoon aan tafel. met Rudy. twee andere broeders zijn wij terug in Ja. België gekomen, met de steun van het Verenigd Koninkrijk. Oké. Oh ja, natuurlijk. Ja. Want, Hij is onze visitor. Dus wat doet een visitor? Een visitor helpt u bij het oprichten van een nieuwe commanderij. natuurlijk. Ja, zo Ja. werkt dat. Ja, Ja, je kunt niet alles... ja maar nou, alles hebben is regelgeving en natuurlijk, ja. ja. Nou hebben jullie hele mooie foto's opgestuurd. Mag ik de eerste foto alsjeblieft? Nou, kijk, deze is nou in beeld. Waar is dit? En licht even toe, Rudy of... iemand? Dit is genomen in Rome tijdens een van de verschillende retreats die daar worden georganiseerd. Dus vooraan staat onze master. Ze noemen dat een master. De master, ja. Dus En hoeveel masters zijn er dan? er is één master voor heel de wereld. En hoe doen ze dan die opvolging? Is dat net als bij de verkiezing van de paus? Nee, de master zal zijn opvolger aankiezen op het moment dat de master zal stoppen. Oké. En dat is, hij kiest dat uit zijn vertrouwelijke... Oké, en kan hij dan al, zou ik maar zeggen, kan hij ook stoppen voordat hij doodgaat? Of is het net als bij de paus eigenlijk dat hij, als hij sterft dan... Als zijn gezondheid het, ook zoals met paus emeritus, als de Ja. gezondheid het niet meer toelaat... Ja, dat zal was hij ook- 700 jaar geleden, hè? Ja, dat is 600, waar, hè? ja. Zeggen nou iets heel bijzonders. Dat de mannen
De heren zijn in het wit en de Ja. vrouwen zijn in het zwart. Heeft dat ook nog een reden? Ja, er mogen vrouwen zijn welkom in de orde, absoluut. Maar ze hebben meer een ondersteunende functie. Oké. Ja, daarom dat ze ook geen witte kloek krijgen. Ook omdat de geestelijke kracht van een vrouw en een man is verschillend. Dus er zijn ook bepaalde, hoe moet je dat, bepaalde ceremonieën waar een vrouw niet aan zal deelnemen, omdat ze geestelijk, op dat moment geestelijk iets zwakker zijn dan mannen. Is dat zo? Ja. Daar geloof ik niks van, maar goed. Ja. Maar jullie wel? Ja, wij wel. Ja. Ja, ik zie dat gewoon in balans hoor. Ik bedoel, maar goed. Jullie zoeken dan elkaar op. En wat gebeurt er dan tijdens zo'n bijeenkomst? Een bijeenkomst is meer een moment van bezinning. Een leermoment ook. Je kunt meer te weten komen over de orde. De master geeft ook lessen over bepaalde onderwerpen. Het is ook meer het netwerken dat ook gebeurt. Je komt dus met broeders van andere landen samen geleerd, andere gebruiken. Ja. Het is meer samenkomst. En een samenkomst van wel eenzinnige. En dan in april of zo gaan jullie dan naar Rome toe? In maart gaan we naar In maart naar Rome. En zijn er dan nog meer activiteiten waar jullie aan deelnemen? Er is de Walk of Faith. Dat is in Rome is dat een rondgang van een 7 kilometer. En de feit is vertrouwen of zo? Geloof. Geloof, oh ja. De rondgang van het geloof. Dat Ja. is de Walk of Faith. Die wordt alle jaren gelopen. Ze lopen heel Rome door en op bepaalde locaties wordt er gestopt en wordt er dan gebeden. En is dat te vergelijken met de bloedprocessie in Brugge? Nee, de bloedprocessie wordt ook nog reliquieën. Dus de bloedreliquie wordt dan Maar dat doen jullie meegedragen. niet? Wij hebben wel een kleine reliquie die volledig vooraan zal gedragen worden met de vlaggen van de verschillende naties, Oké. waar een orde vandaan komt. En daarna is het allemaal per twee. En ga je ook mee, Rudy? Wij gaan ook mee, ja. Ja. En je vrouw ook? De Nederlanders gaan voor de eerste keer mee. Ah ja, Ja. nou bijzonder. Mag ik de volgende foto alsjeblieft? Ja, dit is iemand, is dat ook een master of zo? Dat is onze master, ja. En waar woont hij nou momenteel? Master woont in Italië. En zijn het meestal Italianen die master zijn? Of, Dat hangt van de keuze van de master zelf af. Ah, ja. Dus Oké, maar het is de master wordt altijd gekozen door de vorige master. niet... Ja, dat zei je net. Dus dat kan zijn dat de volgende een Fransman is of Ja. misschien een Belg, wie weet, als we geluk hebben. Zeg, als we nou Kunt die u ook foto weten. bekijken, hè? Ja. Dus dat is natuurlijk met bijzondere kleding. Hier zien we nog een foto. Ja. En die, ja, deze. Ja. Dit is eigenlijk het kruis dus, dat is Ja. heel kenmerkend. En dan ook nog soms een rozenkrans of iets wat snoerig. De rozenkrans mocht je ook altijd dragen Ja, als verdediging. maar nooit een hoofddeksel. Nee, er zijn geen hoofddeksels. Ja. Zeg, en de katholieken die hebben ook zoiets, dat is de Kappa Magna. Kun je het daarmee vergelijken? Dus als er bijvoorbeeld een basiliek is, hè, bijvoorbeeld net in Hulst, dan heb je het Colosseum en je hebt het, dat is De bovenstaande parasol, Parasolletje. ja. Tintinamelen, dat is een belletje, en de pastoor die kan ook een Kappa Magna. Heeft die master ook iets bijzonders ten opzichte van die anderen? Dat heeft een andere kleur van klok dan wij. Is inderdaad, wij hebben allemaal een witte klook en hij heeft meer een zandkleurige klook. De enige reden daarvoor is, als je met 500 of 600 tempeliers samen staat, dat je direct je master ervan tussen kunt halen. Dat iedereen weet wie de master is. En dat is het enige verschil. Ja. En nou is het ook bijzonder dat alle foto's die ik nou zie, dan zijn ze allemaal staande mensen. Ja. Is dat bijzonder? Tijdens elke eredienst, hoe lang dat de eredienst ook mag duren, wij zullen ons niet neerzitten. We zullen Nee? allemaal blijven staan. Ja, Oké. Altijd. Mag ik de volgende foto alsjeblieft? Ja, hier kun je even toelichten, want er is wel geluid bij, maar licht maar even toe. Ja, dit was tijdens een retreat in Chiaravalle. En waar ligt dat? Dat ligt in Italië. Oké. Ja, een bidmoment met alle tempeliers die op dat moment aanwezig waren. Maar ze slaan dus ook allemaal een kruis, zie ik. Ja. Daar hoort er allemaal bij, van het hoort er begin, allemaal bij. om Van een begin, kruisteken ja. te maken. Ja, ja. Want het lijkt heel veel op het katholieke geloof, toch? Want het is gebaseerd op... Het zijn is de een katholieke En wat is dan tempeliers. het essentiële verschil? Hebben jullie sacramenten?
Nee. Nee, wij volgen de mis zoals dat de mis is. Er is niks speciaals. Het enige verschil is, er zijn katholieken, maar er zijn ook protestanten. We zijn niet alleen katholieken, we zijn christenen. Joden? Joden niet, maar christenen. Oké. Dus gelijk welke afdeling, welke strekking van de christenen, Ja. we zijn allemaal welkom. Bijvoorbeeld Christus was een in christen. Nederland bestaan de streng gereformeerden, Ja. maar dat zijn christenen. Dat zijn Ja, dat zijn christenen. christenen. Ja. Dus die kunnen aansluiten kunnen bij lid de worden, ja. Tempeliers. Ah, ja. Het is niet dat we specifiek houden enkel op de katholieken. Nee. Maar wat is nou jullie relaties van Tempeliers met moslims? Daar zijn geen problemen Dat mee. zijn Oké, geen de problemen, Tempeliers hebben gevochten in Jeruzalem. Maar dat was, op dat moment was dat tegen de moslims, maar we hebben niks tegen moslims. Het was gewoon om de bevrijding van de stad Jeruzalem. Oké. Voor het christendom. Voor christendom. Ah, ja. Ja. Duidelijk. Dat is het enigste. Want uiteindelijk was er een van de grote... de infanterie waren de Turkopollen. En wat zijn dat? De Turkopollen, in feite kwamen die van het huidige Turkije. Dus dat waren moslims, dan vochten voor de Tempeliers. Oké. Dus wij maken geen onderscheid in geloof. We zijn niet racistisch, absoluut niet. Nee. Trouwens, Dat is niet iemand de die bedoeling. zich racistisch opstelt, Komt er niet in. die komt er gewoon niet in. Nee, dat heb ik Die komt er begrepen, niet ja. in. Nou, Nee? Bijvoorbeeld, we hebben ook... Er zijn orders die banden hebben met de vrijmetselarij. Wij hebben absoluut geen banden met de metselarij. Wij zijn volledig gebaseerd op het christendom. oké. Ze noemen ons dan ook de soldaten van Christus. Oké. Ja, het voor nou, dat is duidelijk. Nou, dit was de laatste foto. Mag ik jullie hartelijk danken voor jullie komst. Graag gedaan. En de toelichting. En ik weet zeker dat er heel veel mensen zullen zeggen van... Nou, dan weet ik tenminste wat Tempeliers voorstellen. ja. Ik hoop het. Nou, bedankt. Doe nog even een oproep van dat je mensen zoekt of wat je ook wil. Wil je het even... Maar mensen die geïnteresseerd zijn, kunnen zich altijd melden op www.templarstoday.org. Er staat een grote Q&A-lijst op ook, dus we hadden vragen en antwoorden. En als ze zin hebben, kunnen ze zich altijd inschrijven en dan zullen we wel kunnen we de gesprekken aangaan. Heel speciaal dat jullie zo gekleed hier voor de camera hebben willen verschijnen. Ook de heer op de achtergrond, ontzettend bedankt. Dan gaan we nu de kijkers bedanken. Nou mensen, Tempeliers. Wie had dat van kunnen dromen dat we hier in Oostburg in het Ledertheater bij Scheldemondig nog eens het onderwerp Tempeliers zouden behandelen. Nou, nogmaals dank. Zullen we erop toosten? Ja, absoluut. Absoluut, hè. Gezondheid en bij deze uitgenodigd op de retreat in Hulst op 18 en 19 november 2023. 2023. Ik ga het vanavond in mijn agenda zetten, Rudy. Dank je wel. Gezondheid. Ja, gezondheid.